Al de cassettebandjes met bijzondere herinneringen een nieuw leven geven. Dat is het doel van de bandjesbus. Vandaag stond de bandjesbus op de Merit in Blierik. En wij gingen even langs. Bandjesbus, daar kun je jouw gekoesterd bandje, wat je misschien nog in je nachtkastje hebt liggen, kun je hiermee naartoe nemen en dan gaan wij het voor jou digitaliseren. En dan willen we graag het verhaal erachter horen. Want er zit bij elk bandje wel een heel mooi verhaal. Een van de bezoekers vandaag was Hans Lochtens. Hans is een echte cassettebandjesverzamelaar. De opnames op de bandjes brengen hem terug naar de tijd dat hij nog werkzaam was. Ik had dit koffertje altijd mee naar Duitsland. Ik heb altijd in Duitsland gewerkt. En dan wilde ik die Pruisen, die wilde ik toch wel eens laten horen wat er in Nederland zo aan muziek was. Want het is gewoon zo, de muzieksmaak in Duitsland is anders als in Nederland. En ja, met liefde samengesteld die bandjes, wil ik dat die Duitsers toch heel graag laten horen. En dat zorgt ook voor verbinding met de mensen. Dat is het mooie van cassettebandjes. Naast Hans kwamen er vandaag nog meer mensen langs om hun persoonlijke verhalen vast te leggen. Het idee is om al die verhalen uiteindelijk samen te brengen in één geheel. Die verhalen die komen in een theatervoorstelling terug. Dat is niet gewoon in een zaal, dat is een wandeling waarbij je ook een cassettebandje meekrijgt. En je krijgt dan die verhalen die we nu hier allemaal ophalen ook te horen. En iedereen krijgt andere verhalen te horen. Heb jij thuis ook nog zo'n verzameling bandjes liggen met speciale ervaringen? De bandjesbus staat morgen tussen 10 en 4 bij de kringloop van opa Jos in Blerik.